Goedemiddag. Het ministerie van Infrastructuur en Milieu denkt aan extra maatregels vanwege de nu al wekenlang doorjende droogte. Dat zei staatssecretaris Joop Atsma van de Middag. De staatssecretaris wie van de Middag bij de opening van het watersportseizoen in Haans. Want nota binnen toch het ministerie nog geen concrete maatregels nam. De situatie wordt dikwijls secuur in de gaten houden. Alle weken is er een soort van, een soort van crisisoor is. Met Rijkswaterstaat, met de mensen die er direct bij belutsen binnen. En ja, van de weken is vastgesteld dat het nog net nodig is dat er landelijk maatregelen getroffen worden. Maar je ziet al dat er dus regionaal soms wel verschillen zijn. Dat waterschap en regionaal is wel al de zaak wat onhellig. De droogte wordt nu al dik 2 maanden. Nevens waarman Piet Paulusma binnen de eerste serieuze ruimbuien pas in de tweede helft van deze maanden te verwachten. En ik graaide volgens haar soort lijst van de onhoudende droogte. Zij zocht de groen eruit op een soort plakken en dat is voor de graaide volgens een groot probleem. Door de extreme droogte kunnen ze net met de snavel in de groen komen en dus is het lastig om fretten te vinden. Gewoon boeren maakt als oplossing haar laan viert. Het zaneemde plas-dras-principe, maar dat gebeurt lang net overal. Het gevolg is dat een aantal skriers net aan breeden te komen. Maar de droogte is nou ja, ik ga zo mij dit nog net jaren mee maken. De provincie hier er al €20.000 beschikbaar steld voor boeren die het skeer hebben om ze haar laan onder wet te zetten voor de vogels. Voor de kust van Schiermonnikoog is juist de laatste mokselbank van het project Waddensleutels online. In hier 90 binnen de mokselbanken toch oerbevestiging verdween. Er wordt nu bezocht om met hulp van kokosmatten weer om te krijgen. Bij Skiel en het Ameland binnen de Arroene Wieken ekkelbanking online. We verwachten dat de mossels daar beter nog hechten kunnen vergeleken met keelzoon. En we verwachten dus ook dat dat een manier wezen kan om die mosselbanken een steuntje naar recht te aan. De komende 4 jaar wordt zien hoe de moksels op de verskate velden haar ontwikkelen. Als de proef succesvol is, zullen ook op orenplakken in de Waardzee mokselbanken online worden. De verdubbeling van de sluis bij Staren pakt €10 miljoen goedkoper uit als jij de tocht. Het project maakt deel uit van het tweede pad van het Frieske Marreproject dat hem vooral richt op de toegangspoorten van Friesland. Benammen de sluis bij Staren is simmerdijs een groot kniepenpunt. De nieuwe sluis zal er voor het eerst heel green uitzien. Op het Tjerkwet terwijl tussen Balzet en Tjerkwet is aan het begin van de middag een trekker met aanhanger in de sleet bedarren. De bestuurderskrok doet er uitbruts tussen de tjillen. Daardoor rieden er achteruit de sleet in. De dik moest afzet worden om de trekker weer uit de sleet te helpen. De bestuurder hier geen verwoonings. Watten is leuk op de gemeente. Het breigehield is omheen gegaan naar €2 en dat zijn ze net. Vooral ik omdat Oordendwarpen geen verheging kregen ha. De breigenwipper van Watten had het druk, want met dit mooie werk in de bootse mensen er massaal op uit. Maar als ze boans er hem in willen, moet er in Watten haast het dubbele betellen worden als verliezen hier. En daar is plaatselijk belang meer uit te spreken. Ik akkeren en oude bonen een verheging krijgen, maar werkgeef ik liks net. Wij vinden de verheging van het breigenhield dat is een slechte zaak voor het toerisme in het dorp. Het wordt steeds duurder om terug in het dorp te varen. Vind je het oneerlijk dat het alleen nog hier niet in wordt? Ja, dat vinden wij wel, ja. Ja, wel. Er worden al te goed bonnen voor een vergeesbakje koffiejoen, maar of dat helpen zal, wordt betwijfelen. Sportclub Cambuur had juster op een bizarre wijze het 5e plak veiliggesteld. Zelfs speelden de Leeuwers in een spektakelstik met 3-3 geliekt in FC Zwolle. En dat liep net genoeg te wezen, maar met help van Veendam slagen de missie nog. Cambuur wil de laatste wedstrijd hoe dan ook winnen, want dan binnen de Leeuwers wist van een plak bij de bovenste 4 ploegen. En dat betekent dat je de eerste ronde van de play-offs vrij binnen. Maar Zwolle had nogal iets kans op het kampioenschap en komt in de wedstrijd 3 keer op vastsprong. De laatste goal valt in de blessuretijd. Wildschut maakt het 3-2 en dan ligt het oer van Cambuur. Maar nog later in blessuretijd maakt het Mark de Vries de 3-3. Dan nog is Cambuur net wist van het 5e plak, want Volendam zit vartje in Veendam. Maar de Veenkolonialen maken in de blessuretijd nog 2-2. En daarmee komt het dreamscenario voor Cambuur uit. Ze binnen de eerste ronde van de play-offs vrij en treffen daarna op FC Zwolle. Ja, dat is mooi. 5e plaats, fantastisch. Nu gaan we stunten in die play-offs nu. Ja, heb je dat gevoel? Ik voel dat. Ik voel dat. Ja, nu voel ik dat. Ja. Wij gaan stunten.
Het waren nog jong, bleef het nog lang warm en vannacht wordt het net kouder als 13 graden. Morgen wordt ik een warme dag met temperaturen om de 26 graden heen. In de rin van de middag komt er wel meer bewolking. Jongens en nachts is er kans op een paar flinke tongerbuien met mogelijk hagel en wiesjetten. En dit wie het met het kwartenijs aanstom 6 uur, dan ben we er met meer en oornijs. Graag ontdaan.